Dag Yvonne, Sam hier van Audi Zanna in Nijmegen. Nou, morgen is het zover. Middels deze video wil ik je alvast wat dingen uitleggen. Het is morgen toch wat anders. In verband met de corona hebben we een verplichting om afstand tot elkaar te houden. We proberen dat zo goed mogelijk in te kleden. Vandaar deze video om wat zaken uit te lichten alvast. Nou, dit is de nieuwe auto. Echt geniaal mooie auto geworden. Ik begin even in de kofferruimte van de auto. Daar liggen een aantal spullen. Dit is de dakdrager van de auto. De hondendeken en een brandblusser. In deze tas hebben wij alle laadsnoeren van de auto neergelegd. Daar ga ik morgen uiteraard even goed bij stilstaan. Dat is namelijk compleet nieuw voor je. Aan deze kant van de auto kunnen we de auto opladen. Middels de elektriciteit. Uiteraard zit aan de andere kant ook een dop. Daar kun je de benzine mee vullen. Dit zijn even de belangrijkste zaken. Hier wil ik even een aantal zaken uitlichten. Nou, als we in de auto gaan zitten, dan zie je hier duidelijk het nieuwe virtuele cockpit. Nou, zodra wij hier op de startknop drukken, dan gaat de auto aan. Nou, waar je natuurlijk het meeste aan moet gaan wennen, is dat er niks gebeurt. Je ziet hier aan de zijkant het woordje ready staan. Daaraan kun je zien dat de auto nu aanstaat. Dus als ik nu gas zou geven, dan zou de auto vooruit gaan, maar dan horen wij niks. Nou, hier zie je duidelijk dat 500 kilometer erop brandstof gereden kan worden en 48 op elektriciteit. Nou, hoe beter je natuurlijk de komende periode omgaat met je brandstofverbruik, hoe meer dat wordt. Op het stuurwiel heb je aan de linkerkant en aan de rechterkant een aantal knopjes zitten. Als we aan de linkerkant beginnen, dan zie je hier duidelijk dat op het moment dat ik op het pijltje naar links klik, hier in het navigatieveld terechtkom, nog een keer naar links, telefonie, audio en weer terug naar informatie. Dan zie je hier ook een wieltje. En als ik daaraan ga draaien, kom je door de verschillende hoofdfuncties heen van de auto. Op het knopje view heb ik de mogelijkheid om de klokken klein of de klokken groot te maken. Dat doet hij natuurlijk ook op het moment dat ik in de navigatie de klokken klein, de klokken groot maak. Nou, dit werkt heel erg prettig tijdens het autorijden. Voor je neus, misschien is het lastig zien, heb je ook een head-up display. Nou, hier zul je morgen wat duidelijker beeld in hebben. Hier aan de zijkant heb je de accuspanning. Dus we zitten vol met elektriciteit en aan de andere kant je brandstof. Natuurlijk hebben we hier op dezelfde plek als bij de huidige auto de lampenbediening en deze zilveren knop is voor de head-up display. Op dit pookje bedien je de cruise control. Dat zit op dezelfde manier als de huidige auto. Dan gaan we even naar het middenconsole. Daar hebben we duidelijk een klimaatcontrole links en rechts. En natuurlijk stoelverwarming aan de rechterkant en stoelverwarming aan de linkerkant. Dan heb ik hieronder een aantal knoppen zitten. Met deze heb je de mogelijkheid om je scherm van je navigatie uit te zetten. De bergstand, nou, die zullen wij in Nederland niet heel veel gebruiken. De parkeersensoren, daar worden automatisch ook de camera aangezet. Natuurlijk is het zo dat als we de versnellingspak in de achteruit zetten, worden automatisch de parkeersensoren aangezet. Dan hebben we hier een inparkeerhulp. Elektronisch stabiliteitsprogramma, dat is een anti-slip regeling. Ik heb geen goede beargumentatie waarom je die uit moet zetten. Hiermee bedien je de EV-modus. Op het moment dat je de auto start, zie je hier linksboven een groen lampje branden. Dat betekent dat de auto in een elektrische modus rijdt. Als ik op dit knopje druk, dan zie ik hier duidelijk EV-modus. Als ik er nog een keer op druk, hybride modus. Als ik er nog een keer op druk, battery hold. Dat wil dus zeggen dat je verschillende rijmodussen hebt tijdens het autorijden. Bijvoorbeeld dat je volledig op de elektriciteit kan rijden, volledig op de brandstofmotor of gecombineerd. Links hiervan hebben we drive select zitten. Op het moment dat ik daarop druk, heb ik de mogelijkheid om het karakter van deze auto te bepalen. Bijvoorbeeld dynamic, efficiency of zelfs een all-road functie.
En die wordt ook gecombineerd met de luchtvering van de auto. Daar ga ik het morgen nog even kort over hebben. Dit is het grote infotainment systeem van Audi. Die bedienen we met de grote draaiknop die hier zit. Daar ga ik morgen eventjes wat beter bij stilstaan, want dat is makkelijker uitleggen als je er zelf bent. Even een korte samenvatting. Aflezen. Instellen. Bediening. Ik hoop dat je hiermee een kleine impressie hebt van een aantal functionaliteiten. Deze systemen zijn het lastig uit te leggen in de auto. Ik ga daar morgen nog een keer bij stilstaan, want het is heel veel informatie. Morgen gaat hij wel weer onder het doek. We gaan er gewoon een feestje van maken. Ik kijk uit naar jouw reactie morgen. We zien elkaar morgen om 3:00. Tot ziens!